Het is een geboren en getogen Alkmaar. Ze zeggen, nou, wat wil je nog meer? Het is er eentje met geen. Het is er een zonder politieke achtergrond. En. Maar we heeft wel alle kennis van zaken, omdat ze nu eenmaal de hoogste politiebaas is in Noord-Holland. Wat moet ze gaan doen straks? Burgemeester zijn. En ze kan meteen aan de bak, want de veiligheidsregio is natuurlijk een belangrijke taak. En openbare orde en veiligheid van de burgemeester, een belangrijke taak. En daar kan zij meteen in. Want ze weet naadloos wat die burgemeester hier doet en ook wat al die andere burgemeesters doen. En hoe al die andere gemeenten dat aanpakken. Ze kennen de ingang, ze kennen haar. Ze hoeft alleen maar ze gaat op een ander stoeltje zitten. Kun je dan zeggen dat dat een doorslaggevende rol heeft gespeeld? Voor sommige mensen wel. In elk geval heeft dat bij mij meegewogen. En niet alleen maar de veiligheidsregio, maar ook actuele ervaring met de coronaproblematiek. Dat is ook belangrijk. Maar in elk geval hebben we met deze burgemeester eentje die van wanten weet.